Nou, dit giet maar dat het sliet jagen, toch net? Oh, jongen, ja, de meesten geliet hier van de bank. Er wordt een protte praat, maar ik nog wel poetst. Ja. Dat geeft wat tegelijk, hè? Oh ja? Ja, dat geeft wat tegelijk. Mijn man is dat het oors, die kent dat wat tegelijk. Maar wij Nou ja, zus. Vorige week sneur hebben we inpoetst en dan moet het uitpoetst worden. Ja. En dan kan het testen weer binnen, als alles klaar is. Ja. En deze technieken, hij op het nog bij de hand? Nee. Oh. Toen zit het vertoors. Even net meer van het spul, van het eiken. Nee, dat is uit de tijd nou. Dat moet er vroeg in, hè? Poetsen leren, hè? Hallo. Hoe is het ook? Hoe heet jij? Wie ben jij? Hans. Mond uit. Hoe heet je? Hans. Hans, hè? Oh, Hans. Mama. Ja, mama. Ja. Ja. Papa. Ja, papa. Ja, die daar is papa, hè? Just het, hè? Mijn man die doet het hartstikke goed, dus die kind het wel vaker doen. Ja. Dus Toch meer talenten op het poetsgebied dan... Ja. Dan ligt toch hier, dus ja, wie weet. Kan die het wat oppakken thuis. Ja. Toch, Henk? Ja, jij kan dit thuis ook wel doen. Ja. Ik vind die oude gebouwen vind ik altijd fantastisch. Dus als je zo een beetje het steentje eraan bij kan dragen, is het toch prachtig. Ja. Ja. Maar echt naar Tjerken ging het dus net? Nee, vroeger wel, nou niet meer. Ja. Ja, ga maar, ja, echt geconcentreerd. En weer door. Oh. Ik zie je tegenop. Ja. Maar ja, de meesten hebben van hekel aan mobilaire te klemmen. Dat ging mij niet schelen, dus... Nee, hè? Nee. Naar het Binta ging ik naar het Binta, dat maakt het weer niks uit. Nee. Maar en dat poetsen, dat laat je ook wel? Wat in mijn dagelijks werk net, maar ik pleeg het meer ik net. Dit is mijn tweede keer. Oh. Nou, ik ben hier 55 jaar. Ja. Dat is net vaak gebeurd, hè? Nee. Dan wordt het de vorige keer weer 18 jaar links, ja. Zo. Ja. En nou waren het heeg tijd. Nou, en je keer beginnen, dat is een grote opkomst hier. Ja. Ja, geweldig. Best wel iets dwarfje groot in is. Dan komt jouw vrouw dan, dan moet je snel weer wat want, denk ik, of net? Ja, maar die zet me altijd achter de broek. Ja. Ja. Uit dat zwieën, hè? Ja. Nou, de koffie is klaar. Zullen we eerst koffie drinken? Mijn uiterbroek die ik heb. Nou, wij hebben 24 jaar die jaar zaak gewoon. Dus wij zijn wel wat onderkowend, hè? Oh, dat wel, ja, gelukkig maar. Maar doet hij het poetsen een beetje goed? Wat zei je? Doet hij het poetsen een beetje goed? Ja, dat kinderen wel. Want dat doen we allemaal hier, hè? Allemaal met de kerk even staf en poetsen en stafzoeken en al dat soort dingen. En hij komt hier haast dagelijks. Zijn dagelijkse lopen. Ja, wij zijn familie van Onkoor, ja. Dus wij maken het jaren net op de tv, hè. Nee, want dan, en ik ben er vaker nog. Ja? Goed net. Maar net poetsend? Nee, net poetsen. Nee, dus juist ik is de andere kant, dat is ik mooi, Maar en hoe gaat dat aan te geren? Ja, poer best, ja. Vindt hij? Ja, hij weet het altijd beter dan ik het weet, dus dan heb ik een beetje coaching hè, bij de hoorn, dat is het mooie. Kijk, al die jaren verbetersuggesties, zeg ik altijd. Ja, dus dan mag je hem maar op een film zetten, dan ga ik weer terug. Nou, ik begin nou maar naar de koffie, toch? Dat oh ja, mij, koffie. Ja, hup. Ja, het laatste stukje even aan, mooi dit.